Omdat het einde van het schooljaar is, gaan wij een clipje maken over Instagram. Ja, wacht, wij gaan nu zo clipjes maken. Maar wat dat wij allemaal gaan zeggen, dat is niet slecht bedoeld, dat is gewoon maar voor het lachen. Oké? Dat is voor de grap. Ja. Hey, ik ben Sophie en ik maak graag grapjes. Hallo, ik ben Larissa en ik ga van mijn klasje. Veronica. Ik ben Veronica en het kan mij niet schelen wat je wat doet van mij, want ik voel mij gewoon mijn eigen vrouw. Alicia. Alicia. Ja, ik ben Alicia en ik shop heel graag en ik heb ook altijd van mijn vrienden nou, dus ja. Ik ben Ryan, ik ben de enige jongen in ESC, maar ik heb daar tenminste vrienden. Ja. Hallo, ik ben Sandra en ik kom uit Portugal en ik hou van mijn klasjes en alles voor mij. Maar Ines is mijn beste vriendin. Ines? Ik ben Ines en ik hou super veel van Disney. Celine. Hallo, ik ben Celine en ik kies een roosje tonnen van super hard, maar mijn zijn er niet sturen. Ik ben Sil, ik zing graag en ik speel graag met popjes. Met Barbie-poppen en met poppen zo om aan te kleden en al. Die is daar voor de webcam mee. Kijk voor. Beetje veel grof. This is Choice, dat is mijn allerbeste vriendin. En we zijn hoe dat we zijn, dus dat kan niemand veranderen. Als je het niet accepteert, dan is het niet. Ja.